Oké, Christophe, wat denk je dat het wordt vandaag? Wel, eerlijk gezegd, we hebben alle vertrouwen in het team. Het team heeft zeer goed getraind. De sfeer is goed, konijnen op het plein ook. Allee, geweldig goed. We hebben er het volste vertrouwen in. Ik zou zeggen, go Black Pearl! Ja, maar ze gaan als ze beginnen hier in Willebroek. Krijgen de promos, de Kids A en de Kids B. 79, Steven Stromen. Koningin Simulatie. En Tessa, wat gaat Stevie doen vandaag? Ja. De groene vlag staat beneden, de koorden worden eigenlijk van de skierstraat gelaten. En we hebben een go! Oh, dat is net de stap van Nikita. Nee, sorry, Demi Makenberg. De promos zijn gestart. En een goede start voor Steven Stroepen. En Benoit vandaag gaat op de kop met daarnaast Joyce Gijzels. Oh goed, aan mij. Verin. Ja, zij aan de buitenkant zit die boot nummer 79. Eerste deelnemer voor Steven Stroepen in de promo-reeks. Met aan de buitenkant Benoit van Daal. Ook deelnemer in de promo-reeks en Benoit moet aan de binnenkant van de bocht gaan. Op de eerste ronde voor Steven Stroepen. Sterk bezig, Luffend. Dat is de verwachting. It's more than a feeling, we're building a dream that we've always had clear in our sights. Watch it ignite as we